meteen samen. Zo, en Erik. Dus straks even trainen. Want daar heb ik hem met moorden. Ik heb die kaart niet meer eens zo knap. In een glasje hier. Ja, ja. Yes, eindelijk. Oh, is het die man? Oh, dat is je knop is die. Oké, je bent precies de verkeerde knop gekozen. Why? Zodat dit kloppen. Je gaat dus even de verkeerde kloppen. Max. Ik heb hem de Max niet. Ik heb Leon. Oh, dat wist ik niet. Dan heb je een reden te knokken. Sneakers. Je kan in een bord gaan zitten. Je kon in een bordje zitten. Je deed het doen. En een special. Dan had je flink fout gegaan van hem. En zo is de special. Ja. Woehoe. Dood. Wauw. Wauw. Help, ik word aangevallen door een leeuw. Ja. Auw, auw, ik word gereept. Ah. Ah. Deze van de sommel door.
2 keer. Niet aan. Ik dacht echt dat je 4 keer dood bent gegaan of zo. Ik was gewoon 2 keer dood. Ja, dat kwam gewoon de hele tijd niet bij elkaar waren. Ja. Ik was steeds bezig met die... Ik werd gevolgd door een bot en een Ems ging mij aanvallen. En ik was en ik zat in de en ik Mika. Hoi. Miauw. Oké, Mika. We hebben 5 tokens. Nu al. Dat vind ik heel leuk. Jeet, jeet, jeet. En nu nog even. Oh. Oei. Oei. Yes. Er is nog een bot bij mij. Hoe snel reload Ems eigenlijk? Nou, gewoon redelijk. Niet zoals, nou, niet zoals echt primo, maar een beetje. Maar een beetje net zo snel als Bro. Dat is best lang. Ja, dat gaat niet zo heel snel hoor. Jee, maar ik werd er gedestrooid uit het niets. Dus dat ze daar zaten. Laat ze doen. Ja, ze gaan de bot nemen. Wauw. Oeh. Wat wacht natuurlijk. Kom. En Mika zit al te maar Leon ding nog in de shop. Vast niet, maar zit maar gisteren, als het goed is, liet jij zien dat er maar Leon. Doet het? Ja. Ja, ik heb die al. Oh, Ik nooit. kan Leon upgraden. Dan doe het. Maar ik kan, ja, ik heb nog niet genoeg coins. Oh. Wacht, dus je hebt die punten, alleen dat was nog niet genoeg. Ja. Nee, Mieke die heeft alle punten, maar heeft niet genoeg coins. Oh. Nee. Maar er is maar één. Kan elke knopper nou maar één star power? Elke knop heeft maar 1 digit. Oh ja, oké, klopt. Ik ga nu gewoon even kijken welke knop ik 2 star powers heb. Bijna iedereen heeft Heeft een gadget en 1 star power. Iedereen heeft een gadget en 1 star power. nee, Ja, bijna iedereen heeft 2 star powers en een gadget. nee. Ja. Klik maar eens Mijn op Poco heeft maar 1 star power en 1 gadget. Nee, Klik niet. maar Ja, eens op maar- star power. Erik, er zijn brawlers. Snap je? Ja. Want dat lijkt zo, dat dacht ik ook eerst. Dan klik ik erop en dan zie je zeg maar dat je op star power. Ja, dan kan je van 2 kiezen. En dan zit er tussen 2. That's a little bit confusing. Ja. Lek, lek. Tonk, tonk, tonk. Tonk, tonk.
Ik ben dood. We worden net als altijd gedubbeld team. Zo, 1 seconde. Daar kom ik ook niks. Letterlijk in dat bosje zat ook al iemand, hè? Nee, dit kan gewoon even niet. Moog. Vang. Wauw, we stelen gewoon even elk token. Wauw, hoe ben ik dood gegaan? Rennen, Mika. Ah. Oh. Rennen. Niet doen. Mika, als je doodgaat, word ik boos. Dit is allemaal jouw schuld. Oh, ik ben dood. Ik heb hem gesloopt. En ik ben weg. Wat? Wat doe je? Ah! Ja, dat heb ik heel vaak. Dan ga ik omhoog, dan links ga ik naar beneden. Kom hier, boy. Oh shit, er zit een Frank. Hoezo? Level 3. Ik ben dood. Ik ben sowieso dood. Oh, die shit, I want you down. Dat vind ik niet kunnen. Oh, de heetpit is overpower. Oh. Dat doet weinig, maar oké, doe maar. Dood. Ik ben dood. Jij bent dood. Jij kon net zeggen, jij kon nooit 10 seconden leven zijn met 148 HP en dan 2 heel overpowered mensen die op jou lopen. Wat is dat? Oh, die! Wat? Naar binnen. Ja, maar de pappen die boe. Bonk. Mika, ik kom naar jou toe. Oké, omhoog. Daar zitten maar M's met 2. You better believe it. Ik ga een grap maken. You better believe it. Dit zijn de 2 gasten die ik net wil vermoorden. En toen rende ik even naar jou toe. Auw, ja, schade mij. Mika! Nee! Ha! Doei! Dood. Worden gedubbelteamd. Mika, je bent dood. We worden weer gedubbelteamd, net als altijd. Nee, we werden niet gedubbelteamd.
Frankrijk. Hond gaat even. Ik help dat lezen. Hugo van Frankrijk met 9.